De mensen kunnen op de Bonte Avond 2018 veel verschillende acts verwachten. Zoals bijvoorbeeld De Turn, een klassiek ballet, maar ook bijvoorbeeld drums. Ook is er een leuk muziektheater te zien en een toneelstuk. Ook heeft Anita Bekers er weer voor gezorgd dat er 2 prachtige dansacts te zien zijn op de Bonte Avond op het Swingcollege. Dames en heren, klapt u maar mee op de muziek, want hier zijn uw presentatoren voor vanavond. Deze act wordt opgevoerd door Sophie, Naomi en Eline. Dames en heren, dit was de Bonte Avond 2018 alweer. We hopen dat u ten eerste een hele fijne avond heeft gehad. Wij wel, denk ik, dames. Wij zeker. Wij zeker. De chappen van de zon.